Jongste van vermiste zusjes gevonden in Maas. In de Maas in Luik is het lichaam teruggevonden van Amelia, het jongste van de 2 meisjes die bijna 3 weken geleden vermist raakten. Het nieuws is bevestigd door Alain Renoux van de cel vermiste personen. Eerste veroordeling tot een alcoholslot. De politierechtbank van Verviers heeft dinsdag een 38-jarige man veroordeeld tot plaatsing van alcoholslot op zijn voertuig. Zo niet moet hij zijn rijbewijs voor een jaar inleveren. Meisjes van moeder half blind met naaldhaar. In het Verenigd Koninkrijk is een 17-jarig meisje tot een celstraf van 3 maanden veroordeeld, omdat zijn moeder half blind had gemaakt bij een aanval met een naaldhaar. Russische president schaft wintertijd af. De Russische president Dmitri Medvedev is geen fan van de wintertijd en schaft de verandering van het uur maar gewoon af. Ik heb beslist het winteruur af te schaffen te beginnen vanaf deze herfst. Al dus de overtuigde Medvedev. Man sterft bij liefdesschuld. In het Duitse Aken is een romantisch gebaar maandag in een tragedie geëindigd. Een man wilde zijn vrouw verrassen met een spandoek om een 10-jarig huwelijk te vieren. Zondag. Komt de zon erdoor. Minimum 2 graden, maximum 8 graden. Een zuidwestenwind met 3 à 4 beaufort. Maandag trekt een nieuwe regenzone over ons land. Het wordt frisser, maar wel een zachter wind uit het... Er zit niks in de goochel. Goochelgoed. Voel maar niezen. Nee. Ik zet het op haar hoofd. Spookjespas. Een konijn. En een konijn. Alsjeblieft, Louise. Als u nog meer goocheltricks wilt zien of goochelacts, moet u naar Circus Malter in Westen komen.